In een druilerig septemberregentje sta ik hier alweer bij Nico Buitenkamp, de schaapherder van de Schonebeker Heideschapen. De reden daarvoor is niet zo heel fijn, want het blauwtongvirus slaat genadig toe. Hoe staan de zaken ervoor, Nico? Ja, Roel. Ik heb meestal, als ik je vraag om een keer er langs te komen, dan heb ik altijd vrolijk nieuws en altijd mooie plaatjes. Maar het is nu begin september. Begin augustus is het begonnen bij mij, de blauwtonguitbraak. En tot op heden is de stand van zaken dat ik ongeveer 50 schapen kwijt ben geraakt. Ja. Niet alleen in Roden, ook bij andere kuddes in de gemeente Tenalo onder andere. Dus het is gewoon een beetje dramatisch op dit moment. Ja, precies. En hoe zijn de vooruitzichten? Nou, ik moet zeggen, wat ik om me heen hoor, zijn collega's voorzichtig optimistisch deze week. Dus vorige week nog niet. Ja. Het is misschien heel toevallig, maar vandaag heb ik mijn dagelijkse ronde, controleronde weer gedaan bij alle kuddes. En ik heb sinds vandaag geen dode dieren. Met de zieken die ik nu verzorg, zeg maar, en dat zijn er denk ik over alle kuddes denk ik een stuk of 15, 20 die ik intensief verzorg. Dus elke dag erbij langs, elke dag vocht toedienen. Ja. Zoveel mogelijk pijnbestrijding, antibiotica, want ja, je ziet dat ze zwak zijn. En je krijgt dan op een gegeven moment dat ze de natuurlijke weerstand afneemt en dat ze dus ook spontaan longontsteking krijgen. Dus daarvoor gebruik ik dan de antibiotica, als het nog niet te ver heen is hoor, want anders heeft dat geen zin meer. Sinds vandaag geen zieken nabij en ook geen dode dieren, dus ik ben voorzichtig optimistisch. Dat geeft de burger weer moed en je hebt ook liefst denk ik dat de temperatuur een beetje naar beneden gaat. Ja, dat is, het is natuurlijk de laatste tijd best wel heel warm geweest. De blauwtong wordt eigenlijk veroorzaakt door de knut. De knut is een heel klein vliegje die eigenlijk altijd wel in Nederland is. Alleen sinds 2 jaar is hij dus besmet met het blauwtongvirus. We hadden als schapenhouders een beetje de hoop van door het vaccin wat we, want allemaal in schapen zijn ook gevaccineerd tegen blauwtong, dat we ons veilig waanden, maar het tegendeel is waar. Precies. Het is nooit te voorspellen. Nee. En daarom ook, het is te hopen dat de toekomst de goede kant weer op gaat. En dat je weer met een gezonde kudde verder kan. Ja, want dat is natuurlijk het volgende punt. Ik ben natuurlijk veel dieren kwijtgeraakt, naar verhouding. Het dekseizoen zit er ook aan te komen. En meestal doe ik dat begin oktober, laat ik de rammen weer bij de ooien die geselecteerd zijn. Nou ja, onder mijn rammen is ook uitval geweest, dus ook mooie dekrammen weg. Het is te hopen dat de ooien zeg maar, die overblijven, dat die vruchtbaar zijn. En dat is dus ook nog maar een beetje de vraag. Hè? Ja. Dus ik moet gewoon weer zorgen voor nakomelingen. Want anders heb ik dus volgend jaar gewoon een probleem voor de bezetting van alle projecten. Ja. Een ongewisse toekomst, zeg maar. Nou, op dit moment wel even, ja. Kijk, ik ben zelf wel iemand die, ik zeg altijd van niet zeuren en kap te veur. Ja. Hè, maar dit hakt er wel in hoor. Precies, ja. Het is ook je levenswerk natuurlijk en je doet het met plezier. En als er dan een gedeelte wegvalt, dat is natuurlijk minder plezierig. Ja. Ja. Goed Nico, we zullen hopen dat het allemaal de goede kant weer op gaat. En zeggen... Succes ermee. Dankjewel. Goed zo. Nico, hoi.
Thank you.